Maar vond ik, modera? Ja, ook klasskinderen hebben we nog. Koze, prijg het dan met kracht. Ook klasskinderen hebben we nog. Ja, klasse tool, klasse pen ben glans. Koze, aanwa van glans, vond ik. Wie gaan met die dan door? Hebben ze klasse die minerij aan me. En met mijn laboratoire aan me. Paar de, u spen hermis, vond ik. Nieuwe pandai, doutrot bandour. En zo wat je nu niet. Zo? Ja. Zin dan? Ja, ja. Nu ook je pas super. Jo. Zo is de kasse bij die dan. Als sommige drie permis, we zijn kasse boet aan doen dan. Permis. Ja, we cherchen door, we kasse naar wat dan tol, we kasse door den heer. Tal. Ja, dan. Van heer moesten wat je moet doen, wat niet hebben gedaan. We zijn laat, hebben ze de Là zit. Ja. Je vindt besoin de débris. Ja, chic, we zijn greg gedaan. Mais Petra avait cette idée de sortir du classement. Uranium, put ik. Bon, goed het. Daar gaan hem. Pas je met dan de meul, maar ze moeten die square panel door hebben. Mijn naam zegt ze, even lauw, kalstut, klasse, uranium. En très gelegoire à Pondi, ou à l'intut à Rizetou la mosse. Uranium, de hel, hij sort de goud, hij sort de labour, maar le Niger. Weet je wat plein le Niger? Après, die squad punt d'amener was school to. Allez, tiens à vous là. Merci d'avoir outro. La madame passe là au trou, la fange dim. Merci d'avoir outro franche. Crac, mais passe notre fange, la fange. Tiens à vous fange. Kenavo franche. Bon. Tiens à vous fange. D'Archantanguel. Zet een gueule. Perek is een goos als een gueule aan branden, ik weet het maar. Met een laatje naar voren, mijn laatje zet een gueule. Oh, maar. Lauwen doen bito. Goos aan branden, ik pot ik bien, pot ik vullen gezet. Allez, salut dag. Salut.